Ja, nog klopt het niet. Goedemiddag, mijn naam is Frank Jene en ik ben in de belevingstuin in Maasbree, waar ik in gesprek ga met Nicole Lela en Frans Willems. Goedemiddag. Goedemiddag. Nicole, wat is het idee achter deze belevingstuin? Voor de mensen een beetje te verbinden, dus jong en oud, de bewoners van de Broekstraat met de jeugd. En dan gezamenlijk iets tot stand brengen, de kennis die ze hebben doorbrengen van de ouderen naar de jeugd. En natuurlijk een beetje tot de ouderen weer het gevoel hebben dat ze weer tussen de mensen staan. En is dat ook nog voor een specifieke doelgroep of is het echt alleen voor zeg maar de omgeving? Nou, het is ook voor de ouderen en voor de bewoners van de Broekstraat. Dus die hebben nog de kennis. En voor de kinderen. Dus, en het algeheel is het gewoon dat we dan met allemaal samenkomen en de kennis met elkaar uitwisselen. Dus het is eigenlijk een win-win situatie voor iedereen. Oké, dank je. Frans, wat zijn jouw werkzaamheden hier in de belevingstuin? Heel divers. Toen ik erbij kwam was het zo van dat er een hele groep vrijwilligers waren die vooral de handen uit de mouw wouden steken en vooral praktisch bezig wouden zijn. Maar dat er maar weinig waren die wat willen gaan doen om de statuten op te stellen voor de stichting en dat soort dingen te doen. Dus daar zijn we toen met een paar mensen mee begonnen. Daar hebben we stichtingsbestuur opgericht. Ik heb bijvoorbeeld het hoofdpad, heb ik de klinkers gelegd. Ik moet wel zeggen, een echte hovenier heeft het eerst vlak gelegd en zo, dus ik hoefde alleen maar de klinkers te leggen. We hebben die bakken gemaakt. Pas geleden is er nog een boom geplant in het kader van de boomplantdag van de gemeente. Daar gaan we binnenkort weer een soort pergola bouwen waar druiven tegenop kunnen groeien en dat soort dingen. Ja, nou misschien wel heel... We hebben daar een zonnepaneel, want we willen ook vooral het kringloopdrinken bij de mensen onder de aandacht brengen. Dus we wekken ook zelf de energie op. Om dan ook een beetje, want bij scholen is het leven door beleven. En als je dan zegt van nou, er ligt een zonnepaneel. We hebben daar een paar demonstratiepaneeltjes voor staan. Daar heb ik een toestandje voor gemaakt. Dan kun je een parcoursje afleggen met een koperen draadje. Van raak je nou wel het draadje of niet. En dat is ook vooral om kinderen en ouderen die al wat ouder zijn en die hier in de Broekstraat vertoeven. Om ermee te laten spelen. En gegarandeerd als ze dat 1 keer doen, dan vergeten ze nooit meer. Hé, dit was van een zonnepaneel. En het mooie erbij is nog, als je voor het paneel gaat staan, dan brandt het lampje niet. Ga je opzij dan weer wel. Nou, dat kringloopdenken, dat proberen we ook met de tuin. We gebruiken de compost, zeg maar de afval van de planten. Gooi op de composthoop. Die gebruiken we weer als mest. Ja, afval is voedsel in het zeg maar moderne kringloopdenken. Nou, dat proberen we verder door te voeren. Ook met water. Dakwater, dat we de grond te laten trekken. En vervolgens met een pompje oppompen als we het nodig hebben. Dus nou ja, zo kan ik er wel even doorgaan. Ja. Nicole, als ik rondkijk, dan zie ik tuin. Ja. Maar ik zie ook meer. Dus het is eigenlijk ook meer als alleen maar een tuin en een tuinbeleving. Ja. We hebben een mooi tuinhuis laten realiseren, waar de mensen kunnen zitten en genieten. We hebben ook in het verleden al coronaproof natuurlijk een barbecue georganiseerd. Dus, en een gezellige samenkomst, ook weer coronaproof. Voor de mensen dat ze echt kunnen genieten en samen zijn. En natuurlijk als het fijn weer is het altijd heerlijk om buiten te zitten. En met de regen is het wat minder, maar we kunnen er wel onder zitten, dus dat is wel fijn. Ja. En hoe ervaart de buurt het nu? Want ja, het is iets nieuws. Ze krijgen het in hun achtertuin. Ja. Sommigen letterlijk. Ja. Hoe reageert de buurt hierop? Nou, de achterburen die hebben een poortje gemaakt. Dus ze kunnen altijd de tuin inkomen. En ze kijken een beetje mee. En ze doen zelf een beetje schoffelen of een beetje nakijken. De buurt op zich is heel positief. Maar ja, wegens corona hebben we ook niet echt iets kunnen organiseren om het openbaar te maken. Want ja, het is gewoon op dit moment nog niet mogelijk. Maar dat willen we wel in de toekomst. Mogen we alles een beetje in de normale richting gaan, om dan iedereen erbij te betrekken. Maar begrijp ik het goed dat er nog officieel geopend moet worden? Ja. En dat zit allemaal nog in de pen door corona? Dat zit nog allemaal in de pen, ja. Maar ja, er gooit nog wat roet in het eten natuurlijk. Dat komt goed. Wij zijn er gewoon positief in dat het toch gebeurt. Oké. We hebben er prachtig, nou ja,
We hebben er gewoon heel mooie ideeën over om een keer die opening te houden. En we hebben ook al toezeggingen, bijvoorbeeld van Wonen Limburg, die zegt van ja, want Wonen Limburg is de eigenaar van de grond en daar zijn we nog mee bezig om het huurcontract, om dat goed vast te leggen en allemaal dat soort dingen. Maar die zeggen ook al van ja, we willen graag meewerken ook aan de opening. En wij denken in het voorjaar, we hopen dat dan de coronamaatregelen toelaten. Want er zijn zo ontzettend veel instanties en mensen die eraan meegeholpen hebben, dat we die graag erbij willen betrekken en die ook graag allemaal ervoor willen bedanken. En als je ziet bijvoorbeeld om een NL-Doe-dag, hoeveel mensen hier dan komen en contact met elkaar hebben want de bedoeling is om, ongeacht afkomst of wat dan ook, dat mensen elkaar hier ontmoeten. En dat is wel fantastisch om te zien. Dat geeft mij weer energie om ermee door te gaan. Oké. En hoe zit het met de interactie dan met de school? Komen die hier op regelmatige... Ja. Met de leraar of de leraressen komen ze hier met de aanplantingen bekijken hoe de plantjes groeien, wat ze kunnen doen, wat zijn er beesten die er rond zitten, de wormen wat doen die in de grond. En ja, dat is echt heel leerzaam. Dus het is altijd een leerzaam iets. Jij zegt de school. En voor heel veel mensen is dat de basisschool. Nou, in Maasbree hebben we dus 2 scholen. De school is een basisschool en de violier. En met de school hebben we de meeste contacten. Daar staan bijvoorbeeld ook bakken opgesteld waar ze in het voorjaar gaan ze zaaien. En die plantjes worden hier dan uitgeplant. Nou, pas geleden hebben ze een bijeenkomst of een actie gehad ook voor dat ze, ik geloof, 5 jaar bestaan. En dat ze gekookt hebben voor de ouders. Nou, producten die hier gegroeid zijn, die hebben ze geoogst. En die hebben ze bereid om mee naar huis te nemen. Ook weer vanwege corona, want dat kon niet gezamenlijk. Maar ja, een van de nevendoelen is ook vooral gezonde voeding. Om dat in beeld te brengen. En dat kinderen zien hoe dat groeit. En volwassenen die hier in de zorg zitten, die kunnen dat fantastisch overbrengen. Oké. Hartelijk dank voor dit gesprek. Ik mag namens de omroep een van jullie een bakje overhandigen. Want ja, projecten in onze gemeente zijn echt van wezenlijk belang. Zeker als ze bijdragen aan de gemeenschap. In dit geval Frans, zo ben ik opgevoed. Ik geef het aan een dame. Dus Nicole, hartelijk dank namens de omroep dat jullie zoveel... Namens iedereen van de Belevingstuin. Ik had wel willen zeggen van dames ga voor. Ik bedoel, we zijn hier vanuit het bestuur om het te regelen voor anderen. Niet voor ons, maar voor anderen. Ja. Dit past er precies bij. Oké, hartelijk dank. Ja, jullie succes. En heel veel succes met dit initiatief. Ja. En jullie ook. Dankjewel. Graag gedaan. Dank jullie. Dit was Frank. Op naar de volgende. Wij gaan nu naar het MAF-centrum en gaan daar met een andere groep mensen in gesprek.